kleurtjes en versierseltjes. Bovenop de dakkapel, sterretjes. En een vuurtoren in Den Hof. Een soort van vrije interpretatie van de Brandaris. Ah! En een trotse supporter van Wout Poels. Ook al kunt hij niet uit mildere maar uit Blitterswijk, maar ja, dat is bloed een alt ijzer. Is niemand toes? Niemand toes? Nee. Het is mooi weer, je wandelde. Het is niet onderweg is. Eigenlijk zou je dit nog geen uitzending meer kunnen weren, want ja, wij kennen elkaar, hè? Ja, ja. Meneer Poels. Dat Nou snap ik de sticker op het busje ook. Oh. Trotse supporter van Wout Poels. Ja, dat niet alleen, ja. Ja, ik zeg net tegen de mensen, want we reden hier langs en toen zag ik inderdaad een vuurtoren in Den Hof staan. Hobby van je zee? José is de wederhelft. Ja, ja. Ja, waar is die? Die is aan het wandelen. Oh, die is aan het Ik denk dat wandelen. we dat mozaïek stoot. Oké. Ja. Moet ik even eigenlijk aan de mensen even uitleggen waar we elkaar van kennen, hè? Ja, ja. Want toen was ik nog een sneuzel eigenlijk. Bijna stagiair of leerling of... Nee, sterker nog, ik liep stage bij de Gezet. Ja, ja. En ik was ook een stagebegeleider. Waar mijn baas toen? Maar, ja. Lang geleden! Ja, maar wel, je bent dezelfde weg gegaan. Mensen, dat gaat het doen. Ja. In de journalistiek. Ja. En niet van dit boven, niet de toren, maar op de vloer. Zo is het Ja, toch? de verhalen liggen op straat, hè? Zeg ik altijd. Ja. En dat is ook zo. Nou zeg ik net tegen de mensen van, hij moet vast en zeker een kleurriek persoon. Ja, nou... Ja, ik zou zeggen, kom er binnen jongens. ja, mag dat? Kom even achterom. Achter hem ik scherm. heb, ik heb geen sleutel in de binnen. Ik denk dat je ziet dat de ook op te wachten. Maar we kunnen hier in de kroeg gaan zitten. Hartstikke een kroeg. Ja, cadeautje. Och, wat leuk! Café! Nou, ik kies even. Café van de Ridder. En dat bestieg? Ja. Kijk, de huis uit de deur op slot gaan. Nou, ik ben ooit een keer onderscheiden door de koningin. Lang geleden. Echt hoor? Ridder in de oude ja. En toen heb mijn petekind, Carlijn Sjomenski, Ja. die had toen dit geschilderd, het café van de Souvenir. Prachtig, hè? Ja, kei leuk. Ja, het is altijd open. Het is open. Ja, alleen we kunnen er niet in. Nou, moeilijk. Maar het is wel de moeite weer. Ik zal het zo doen. Toe. En waarom staat er nou aan de andere kant ouvert op zijn Frans en op de achterkant niet fermé, maar Nou, toe? Ik wil de mensen een beetje Frans leren, maar niet ineens alles met stukken. niet te moeilijk. Met horten en stoten. Ja. En waarom hebben ze dit geridderd, René? Ja. Dat regelen mensen wanneer ze wel iets nodig naar het gemeente gaan, want er zijn problemen met subsidie. En dan komt er daar binnen en daar zit de hele zaal vol in het gemeentehuis in. En die gaan ze echt niks in de gaten? Nee, totaal niet. Oh, dat is op zich al niet goed, hè? Als journalist. Ja, maar goed. Die bronnen zwiegen dan wel. Oh, zo. Oké. De zwijgende bronnen. Maar goed, we gaan natuurlijk van alles gedaan blijven. Maar alleen kun je dus niks. Je kan wel veel oplopen, omdat je wat ideeën hebt. Maar je hebt altijd mensen nodig met wie je het samen iets wilt bereiken. Dat deed ik op de krant. En dat deed ik hier in de vrije tijd in Meulen met SOS Meulen, Wansen Wereldfestivals. Midsommerpop, wat we georganiseerd hebben hier. Midsommerpop is in 1971 geweest, hè? 72, 73, 74. Ik kreeg gisteren nog een mailtje van een mevrouw die de totale biografie van Earth Fire aan het maken is. Van de Journey, de band rond Journey? Ja, Journey Kaagman. Daar kreeg ik dus gisteren een mailtje van. God, jullie hebben de popfestival in 72, toen was Earth Fire, heb je daar nog gegeven van contract en noem maar. Hoe lang is dat geleden? 50 jaar geleden.
Bijna, 50, ja. ja. Nou, en daar heb ik nodig reacties op. Echt, ik kreeg bijna maandelijks reacties van mensen, oude nozems en hippies van toen, die hier zijn geweest. En via komen ze dan aan mijn e-mailadres. Meestal via het Wereldpaviljoen op de een of andere Ja, manier. want het Wereldpaviljoen in Stijl inderdaad, best er nog steeds Ja, mee daar betrokken. ben ik oprichter hè, en voorzitter. Ja, dat denk ik. En dat Latoen en Tierenlier. Dat is echt fantastisch. Het is echt een gouden greep. Want dan komen ze ook uit heinde en van heinde en verre op aan. A is de scholen van in Noord-Limburg, basisscholen die er komen, klassen. Maar ook opa's en oma's met kleinkinderen, papa's en mama's met gezinnen. We hebben familiedagen zo. Het is elke woensdagmiddag en zondagmiddag voor het publiek open. Nee, fantastisch man. Nou best ik, want ik heb dich natuurlijk ook wel een beetje gevolgd op afstand zo, van waar ze mee bezig was. Want ja, is mijn stagebegeleider geweest. En dan volgt ze de persoon René Poels toch ook. En die is eigenlijk altijd echt een mensenmens geweest. Hè? Ja. Niet alleen in de dingen die ze neven in werk deed. Hè? Als het nou ging om, wat ze net zelf zei, het organiseren van een popfestival. Maar ook SOS, help me even. SOS Meerlewansen. Meerlewansen. Hier in Meerlewansen. Want dat soort vooral in... Hier in Meerlewansen. Ja, maar dat ging vooral ook om projecten in Brazilië. Projecten in de derde wereld. Die gesteund werden door de families in Meerlewansen. Dus elke 4 jaar kozen we een nee-project. Kosten families zeggen van, goh, ik heb nog een zoon wonen in Sri Lanka, dat had een mooi project, of in Brazilië of zo. Dan gingen we daarheen en dan maakten we daar een project van. En dan hadden we in 3 jaar tijd hier in die kleine gemeenschap van 7000 inwoners 60, 70.000 euro op. Ja, fantastisch man. En mensen hadden je net, mensen in beweging kregen, daar gaat het mee om. En dat lukt hier en daar heel aardig. Ja. Ja, fantastisch man. En dat kreeg ze er ook niet meer goed? Nee. Ik ben van 1948. En heel veel mensen zeggen, ja, dat je er nog zoveel uren niet steekt. Dat Wereldpaviljoen, dat kost me 40 uur in de week. Ik kom er net vanaf, van een vergadering met teamleiders. Dan ga ik even een stukje met je zee wandelen. En dan ga ik met verslagje maken. Of dan ga ik kijken of ik een subsidie kan krijgen. Ik ben al reizen organiseren voor de vrijwilligers naar België, naar Studio Globo. Dat is ook zo'n project met allemaal inleefateliers. Nou, dat soort dingen allemaal. Zoest ik zonder kennen? Nee. Ze kunnen hier zoveel geranium voor de raam zetten als ze willen, maar... Waar kwam ze nou net vanaf? Hij zei even een rondje gewandeld of zo? We waren bezig en toen kwam ik mijn zusje tegen en mijn schoonzusje. En ik kwam gisteravond bij de vrouwenbeweging, gisteravond een kerstviering. Met een koor uit Zevenum en dan was ik mystery guest. Ik moet net zeggen, maar daar is hij bij de vrouwenbeweging, maar ik was mystery guest. Mystery guest en ik moest een kerstverhaal vertellen. En heb ik het verhaal verteld van vroeger bij ons thuis. Dat was al het feest, dat werkte kerstmis. Dan kwam het koffer van de zolder af, een groot bruin koffer. En er zaten de beelden in kranten verpakt van een jaar geleden. En dan zaten we allemaal in dat koffer met de hele familie, alle broers en zusters. Hoeveel woorden er? 6. 6. En iedereen kreeg een beeld, er werd gegraaid en hier en daar in de kop eraf en er werd er wel een beetje spee en dan erop geplakt. Ja, vroeger deed ze ook de stoepkriet, hè, met de heilige beeld. Ja, nee, klopt. En we hebben een ossenkop op een ezelijke plek. Dat deed je ook? Dat deden we ook. En een haan, dat krijg je dan nou in de stal. En zo'n verhaal heb ik verteld gisteren. Nou, leuk. Ja, mensen vonden het wel leuk. Maar dat was mystery guest. Ja. Maar toen ze het verhaal ging vertellen, was ze al als knieën uit de Nou, dat was het het koer zei, we hebben hem gevraagd. En hij zei meteen, ja, ik wil wel iets vertellen tijdens deze kerstviering. Hier is hij, René. Nou ja, iedereen kent me. Ja, dus wel, want mijn zusjes stuurde ook net hier. Wat kwam er hier door mensen te veel schijn? Nou ja, is dat leuk. Nou zie ik hier net ook Venlo's Weekbladstraat. Ja, Venlo's Weekblad en Kloosterstraat. Ja. Nou, heeft zich altijd geschreven. Speelden mensen voor dich ook altijd een belangrijke rol? Want hij is het als journalist niet altijd voor te kiezen, hè? Nee. Welke verhalen dat ze moest, of er ergens brand was geweest of wat dan ook. Of zo. Maar waren dat voor dich de leukste verhalen als het over mensen ging? Ja, dat wel. En ook ingrijpende verhalen. Bijvoorbeeld
zeg maar de moord op René Steegmans in Venlo. Bij de supermarkt, ik zal de naam even niet nemen. Nee, dat klopt. Ja. En ik weet niet dat het gebeurd was en toen was ik zelf nog geen chef. Er moet een verhaal van komen, van die elders. En ik moest dat doen, want ik kost mijn mensen afschieten. Ik zei, ik ga niet aanbellen. Ik ga niet aanbellen bij mensen waar net een jong overleden is. Wat zeg ik, vermoord is. Want ik weet precies hoe die mensen zich voelen. Ja, kloten. Verschrikkelijk. Waarom wist ik precies? Ja, nee, ik heb zelf ook 3 jongens. Ik zit er in moeten missen. Verschrikkelijk. En toen heb ik een briefje in de bus gedaan bij de familie Steegmans. Van, ik ben journalist bij het Dagblad. Als jullie behoefte hebben aan een gesprek, of om iets te vertellen, want het is niet je zoon, maar het is in de zone van de stad, dan kom ik. En 's middags om 4 uur kreeg ik een telefoontje en toen waren er allemaal journalisten afgewezen die aan de deur zijn geweest. Ik kreeg om 4 uur een telefoontje van een familielid. En ik ben daar bij de familie Steegmans binnengekomen. En er zat een deken van Venlo bij. En dat was een hele intieme bijeenkomst, heel droevig. Was dat deken van Remsen nog? Nee, dat was dik. Dat maakt niet uit. Maar dan zitten ze dus bij die mensen aan tafel? Ja, en dan, ik heb ook geen blokje bij me dan, hè, van hier ben ik weer. En ik zie een gitaar staan. Een blauwe gitaar. Ik zeg, is dat gitaar, wie speelt de muziek? Ja, René. En toen was het ijs gebroken. We hebben een prachtig gesprek gehad met die elders. En ja, dat vind ik, ja, dat pakt me dan echt een merk in binnen. En ben ik naar de krant gegaan, jongens, ik heb een, ja, we noemen dat dan een mooi verhaal, maar eigenlijk een heel triest verhaal. En er stond boven, onze lieveneer hadden een seconde niet opgelet. Dat vergeet ik nooit meer. En ik heb er nou contact met die mensen gehaald. Hè. En dat heb ik altijd. Ik heb heel veel contact overgehaald aan mijn journalisten. Nou zeg je dat. Daar levert niet al verhalen op. Ik snap het. Maar het zit hier en ja, misschien ben ik wel geen echte journalist. Niet van de harde tak en zo. Maar ik heb er wel altijd ontzettend plezier aan gehad. En veel geleerd. Veel geleerd hoe mensen beschreven heel makkelijk als er ongelukken zijn gebeurd. En toen, in de tijd was het nog dat mensen als kinderen hersenvliesontsteking kregen, kost aan doodgaan. Er was een meisje uit Tienderwijk die hier op het Heiland gelezen zat en die was gestorven. Vreselijk. En daar heb ik toen een berichtje van gemaakt. Dan had de moeder me 's morgens gebeld om 7 uur. Die was echt boos op mij. Want ze had het dan een paar uur van tevoren gekregen. En dan stond het al zwelp in de krant. En toen is bij mij echt een kwartje gevallen, jongens, dit moeten we niet doen. En dat was voor René Steegmans? Ja, dat voor dus dat was een belangrijke les die ze toen geleerd is? Ja. En vanaf dat moment hebben we in de krant nooit meer namen genoemd van dit soort. En het komt er niet meer in de krant te staan.